Ik ben Ferry Romein, ik ben illustrator en kunstenaar. Ik maak hele fijne gedetailleerde pentekeningen van dieren. En ik ben eigenlijk sinds vorig jaar zomer ben ik hier in Oostburg gaan wonen. Ik woonde voorheen in Rotterdam. En onlangs heb ik hier een nieuwe tekening afgerond van de eenhoorn, wat natuurlijk een groot symbool is voor Oostburg. En in mijn eenhoorn heb ik eigenlijk een subtiele verandering gemaakt door de eenhoorn meer te betrekken met Zeeland. Mijn eenhoorn heeft een zeepaardstaart. Dus het is eigenlijk een soort hybride geworden van een wit paard met een zeepaard. Ik ben eigenlijk al op jonge leeftijd begonnen met tekenen. Ja, ik zeg begonnen, maar eigenlijk ging dat meer vanzelf. Begon eigenlijk vooral met het natekenen van figuren. Mijn fantasie in mijn hoofd eigenlijk op papier zetten. En eigenlijk is het tekenen door de jaren heen, ik heb het eigenlijk altijd wel gedaan. Soms op de achtergrond, soms heb ik ook wel eens getekend voor mensen, dus in opdracht. Maar eigenlijk is het gewoon een manier om alles wat er in mijn bovenkamer gebeurt, om dat ergens in kwijt te kunnen. En mijn visie op de wereld. Nu heeft mijn werk niet per se een diepe laag als in dat de dieren beschermd moeten worden, maar ik wil denk ik met mijn werk meer laten zien hoe interessant eigenlijk die dieren zijn. En vooral in deze moderne tijd staan ze eigenlijk heel ver van ons vandaan. En ja, ik denk dat ik mijn werk daardoor mensen daar een beetje mee wil confronteren. Dat, ja, wat voor relatie heb je nu eigenlijk met dieren in het algemeen? Ik werk momenteel vanuit Oostburg en ik doe dat vanuit het oud postkantoor. En dat is een hele fijne ruimte omdat ik daar met verschillende freelancers aan het werk ben. En ja, ik heb heel veel licht op mijn studio, dus dat is heel fijn. Ik heb eigenlijk weinig lampen meer nodig. Misschien dat jullie het al een klein beetje kunnen zien, maar ik ben nu met een nieuwe letter ook onlangs begonnen. En daar zit een zeehond in. Dus dat heeft natuurlijk ook weer een mooie link met Zeeland. Ja, eigenlijk heb ik in mijn werk ook een soort van verschillende series eigenlijk. Dus ik heb mijn letterserie met dieren die ik verwerk eigenlijk in letter. Dus ik laat ze eigenlijk de vorm aannemen van de letter. En daarnaast heb ik de portretten van de dieren. Dus het zijn eigenlijk alleen de dieren geïsoleerd met de witte omgeving of zwart. Waarbij het echt alleen over één dier gaat. En daarnaast heb ik ook werken waarbij ik dus juist de combinatie laat zien van dieren in combinatie met bijvoorbeeld een insect of met gekke natuurlijke elementen, waardoor mijn werk iets wat meer fantasierijker wordt. En dat probeer ik eigenlijk zoveel mogelijk in mijn vrije werk te doen.